Onderzoek wijst uit dat senioren te weinig bewegen. Hierdoor ontstaan er enorme gezondheidsproblemen met alle gevolgen van dien. Quick gelooft in een nieuwe manier van vitaal ouder worden. Wij bieden producten aan die door een slimme toepassing van technologie minder mobiele mensen prikkelt tot beweging, interactie en sociale activiteit. De unieke Quick-producten zijn ontwikkeld in samenwerking met zorginstellingen en zijn uitgebreid getest met de doelgroep en haar specialisten. Door deze nauwe samenwerking zijn het hoogwaardige producten die speciaal ontworpen zijn voor de doelgroep en autonoom zijn in gebruik. De Quick Play is een interactief scherm dat door middel van lichaamsbewegingen bediend wordt. De gebruiker wordt uitgedaagd om op een actieve manier spellen te spelen en informatie op te vragen. De Quick Melody is een muziekvloer die reageert op beweging. De gebruiker wordt gemotiveerd tot beweging door het afspelen van speciaal geselecteerde muziek. Quick activeert de minder mobiele mens op een speelse manier. Wij waren bij Sevagram erg druk met bewegen. Wij willen heel graag onze bewoners, onze patiënten, onze cliënten aan het bewegen krijgen. Op een leuke manier, waar ook een fun factor in zat. We moeten proberen de drempels zo laag mogelijk te maken om mensen autonoom te kunnen laten bewegen. Anders komt het allemaal in een therapeutische setting. Dat is natuurlijk ook belangrijk op het moment dat er een behandeling moet plaatsvinden. Maar we moeten mensen ook in die vrije ruimte zoveel mogelijk ruimte geven om te bewegen. En dat met lage drempeltjes. En zo'n Quick die maakt dat drempeltje laag. Aan de hand van bepaalde bewegingen kunnen ze activiteiten doen, bijvoorbeeld darten of puzzelen. Het nodigt uit tot bewegen en door de reacties die de mensen geven die dat doen, krijg je ook weer sociale contacten dat andere mensen ook uitgenodigd worden om die beweging of die activiteit te gaan uitvoeren. Je hebt natuurlijk vanuit bovenaf de zorgverzekeraars, die kunnen niet meer alles gaan vergoeden. Wat leidt tot de patiënten niet meer altijd in zijn voor fysiotherapie, omdat ze het financieel niet meer aan kunnen. En dit is naar mijn idee een goede optie om zonder veel geld in te zetten vanuit de zorgverzekeraars om mensen toch te laten bewegen. In een aantal kernwoorden de Quick omschrijven. Laagdrempelige technologie gecombineerd met een behoefte bij onze doelgroep, de ouderen, om ze te kunnen laten bewegen. Uitnodigen tot bewegen en sociale contacten. Dat stukje extra wat je als fysiotherapeut niet meer kan geven. Quick gelooft in nieuwe manieren van vitaal ouder worden. Wij leveren daarom hoogwaardige producten die de mensen activeert. En zijn continu op zoek naar nieuwe toepassingen en innovaties. Quick activeert de minder mobiele mens op een speelse manier.